heerlijk dat ik vandaag mee mocht me toch samen op Bedeveld zat. Ik heb er zo'n zin in, geen jak? Ja. Oh, ik ben toch een beetje enthousiast hoor. Ja. Op plaatsen. Ja. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the Zuster. Gadverdamme. Ik heb mijn boxvies. Je mag spellen naar je nek. Smerlen. Ik ga van de eerste communie nog wat dwars zitten. Vettig menke. Met dit ga ik ook niet meer wandelen. when we all see Zijn er bijna, nog niet helemaal. Kotje kaal. while we work the pillar. Bijna. Maar nog niet helemaal. Helemaal. Are over, not a shadow, not a sign. Heren, we zien daar. Kijk, Wat een leuke kapel. Mooi zeg. En het zonnetje schijnt. Prachtig. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory, victory. naar de trap kijken. En waar is die stad nou? Later. Nee, maar Wow. ja, rustig aan. Stapje voor stap, goed zo. We zien daar. We doen Een ons klein best hè. stukje en een rand genomen naar dadelijk. Welkom bij deze mooie kapel. Welkom bij deze mooie kapel. Morgen. Rustig aan. Opstapje, Jan. Ja. Dank je. En ook om in de liefstoel. Dank je. Ja. Ik kom er zo aan. Fijn. Treed binnen. Ah, dankjewel. Ja, is het gered, joh. De Heer zij met u en met ons allen. We gaan daar naar buiten. We zullen knallen. Dit is mijn Dit is een lichaam van Christus. Oh, dat is het lichaam van Christus. Maar in de vloed en in de zucht zit gedaan. Christus de kruisgevuur komt, zit vast een avontuur op. Maar voor het zo weer is nog weer een lekker gaan. Halleluja, halleluja, halleluja.